Zulke krijg je moet er in 3 maanden duren. Het moet een keer afgelopen zijn. Ja, ze hebben dat ertussen gezet. En toen zijn ze dus met die tussenwand begonnen. Is het ook binnen het budget gebleven? Ja, natuurlijk. Ik heb het aangenomen tegen de prijs. Ja. Voor mezelf maak ik me daar niet over dingen niet zo druk. Nee. Maar. Ik zie een keet, ik zie een Dixie, ik zie een stapel bouwmateriaal. Volgens mij zijn ze volop bezig bij de stokers. Vind je mooi? Ja, ik vind het prachtig geworden. Ja. Hij is het ook. Jullie ook? Ja, fantastisch. Ik ben echt helemaal blij mee. Het was soms wel eens een beetje behelpen met allerlei dingen, maar ach ja, dat went ook wel weer. En ja, die muur, dat was natuurlijk een hoop lawaai. Het mooie was, ze hadden dan dubbele stofwanden met plastic ertussen gemaakt. Ze hadden mij de keuken gewoon laten staan. Dus ik kon gewoon de keuken gebruiken. Dit is de keuken nu, op dit moment? Ja, ja, ja. Het gasje, 2 pitjes. Ja. 2 elektrische kookplaatjes. Dus een beetje kamperen. Ja, ja. En dan s'avonds met z'n 2'tjes weer afwassen. En een spektakel was die balkbinder. Die is daar met zo'n taken. Zo'n hele grote kraan is er gekomen. Tuurlijk. Dat was een spektakel. De 6 meter lange kraan, die helemaal tot als een maximaal omhoog ging. En die heeft dus deze hele balk over de schutting heen getild. En daar stond een mannetje en daar stond een mannetje op straat. En om aanwijzing te geven van zo die kant op, was echt heel apart. Ja. Op de knieën? Ja, in mijn straatwerk bezig. Hè? Kijk aan, dat klinkt als de laatste loodjes. Binnen nog een klein beetje afwerking, schilderen en zo. Daar staat. We moeten even puzzelen en passen en meten om de tegels te plek te krijgen. Hè. Ja, misschien moeten ze zelf maar even puzzelen. Ja. Als ze dat patroon maar doorzetten, dan is het goed. Goedemiddag. Ik voel dat ik echt verbaasd. Ja hoor. Gaat dat dan allemaal nog tegen dezelfde prijs? Ja, maar dat kan toch wel. Ja, tuurlijk, op zomerdag maakt het niks uit, hè. Maar dat bed mag ook wel eerder geleverd worden, want ik kan zonder die kast kan ik wel slapen. Alleen niet zonder het bed. Voor elkaar. Ja. En? Goede deal gemaakt? Tuurlijk. Ja? Ja hoor. We hebben een vinylvloer, hè. En die is dan anti-slip, zodat het ook veilig is. Ja. En dat hebben we ongeveer dezelfde kleur als de kamer ja. en de tegels in de douche. Kijk, daar let ik niet op natuurlijk, maar hun wel. Ja, precies. Nou, ze zijn hier van de week nog even geweest, hè, van de leverancier, om te kijken van welke vloer en ja, alle andere dingen bij elkaar gezocht. Want als je dat in zo'n winkel uitzoekt, dan kleurt het altijd weer net anders. Of het ziet er net anders uit dan in je eigen omgeving. Dus praktisch hoeft niet meteen dat het dan ook niet dat nee. Het minder mooi wordt? Nee, zeker niet. Nee, het wordt denk ik echt een mooi geheel. Ja, leuk. Ja, mooi rond. Hè? Ja, dus je kunt echt binnenkort daar gaan slapen nu. Ja. Ja. Oh, kijk. Het ziet er geweldig uit. Ja. Nou, het resultaat, ik ben heel tevreden over, ja. Het is in de uitvoering ook heel mooi gelukt om daar één geheel van te maken. Dus als je nu hier staat, zie je bijna niet meer wat nu het bestaande gedeelte wat al aan de woning zat en het nieuwe uitbreiding van de woning. De schuifdeur is goed gelukt naar de slaapkamer. Jan en Martijn zijn druk met elkaar in overleg. Ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe zij met elkaar hebben samengewerkt. Samen met de familie hebben wij op het werk, op het aannemersbedrijf, met elkaar rond tafel gezeten. En dan hebben we eigenlijk gewoon in alle openheid besproken van nou, zijn aanpak, mijn inbreng, wat ik verwacht, hoe dat uitgevoerd gaat worden. Ja, tijdens Bo kwamen we eigenlijk niet veel verrassingen tegen of zo, dus het was wel redelijk helder. En ja, mocht er een kleine vraag of onduidelijkheid zijn, dan even aan de bel trekken en dan even overleg. Dus de overlast is minimaal geweest? Ja, je probeert het minimaal te houden en ik denk in dit geval dat het ook wel redelijk gelukt is. Ja. Ja. En hoe gaat het qua kosten? Zitten jullie nog binnen het budget?
Alles. Er is een klein stukje meer werk, maar dat is een bewuste keuze van de familie om ook, dat het plafond, zeg maar, het plafond, ja. Dat je daar geen, ja, klein sprongetje, dus dat je het verschil tussen de aanbouw en de nieuwbouw. Dan ga je toch een bepaald budget waar je het voor aanneemt. En kijk, in dit geval is het dus gekozen om het plafond door te trekken. En daar waren de mensen van op de hoogte. Het is een stukje verfraaiing, maar het was niet nodig geweest. Maar het is natuurlijk voor het eindresultaat is het een stukje fraaier. Dat je ook geen overschrijding van je bouwkosten hebt, dan kan je zeggen, nou, steed ik nog iets extra. Het wordt dan mooi om het dan helemaal optimaal te maken. Ik vind het wel leuk om het even wat beter te bekijken. Zullen we dat gaan doen? Tuurlijk, gaan we doen. Oké, goed. U blijft zitten, meneer Vogel. Ja, goed zo. Het bed komt hier. En dat is allemaal al zo uitgemeten dat de deur precies tot aan het bed open gaat. Zodat u dus die opening helemaal kan gebruiken. Nou, en dan daarachter maken we een aantal schapjes. En dan komt hier de badkamer, begrijp ik. Ja, dat klopt. Ze moeten nog, de wastafel en de douche moet nog worden geïnstalleerd. Maar verder is die zover af. Nou, en dan komt hier een schuifdeur. Mm-hmm. Die valt achter een kast die nog gemaakt moet worden. Die wordt door de aannemer op maat gemaakt. Okay. Zodat het allemaal mooi op elkaar aansluit. En geen drempels, zie ik. Nee, dat klopt. En wat komt hier op de vloer? Hier komt een vinyl op de vloer en die is anti-slip. Okay. En waar ook nog op gelet is, is dat er dus in de overgangen, zeg maar, daar komen kleine drempeltjes. Zodat het water, stel je voor dat het een keer wat hoger is, dat het niet gelijk onder die vloer kan lopen. Okay. Maar dat het dus ook aan de kant van de badkamer afdicht. Ja, we zijn nu met het straatwerk bezig. Dat zag ik, ja. En wat daar ook wel fijn van is, want ja, het moet er toch uit, hè, als ze de fundering uitgraven. Maar het wordt nu ook allemaal wat opgehoogd, zodat het ook wat beter doorloopt van binnen naar buiten toe. Oké. Okay. Zodat, dat geeft ook een stukje comfort. Absoluut. Dan zijn de hoge afstappen, die zijn er straks niet meer. Dus als je dan toch bezig bent, kun je het maar beter gelijk goed doen. Het is natuurlijk ook leuk om naar buiten te kunnen kijken. Ja. Heel leuk. En goed, vitrage, alles is uitgezocht. Dus we gaan binnenkort inrichten. Ik denk dat het mooi wordt. Ja, ik vind het ook zelf, en dat merk ik ook aan mijn vader, dat het leuk wordt nu je kunt gaan inrichten. Leuk. Ja, toch, hartstikke goed. Ja.